Nije Cambuur-trainer op Hondroegen bij VVOG. ONS speelt topper Tjen Berkum. En Antoinette de Jong wint zilver op WK Junioren. Het is 24 februari, dit is de sport in bobslag. Goeien, in het komende liedje loeren in dit programma omtinken voor de wichtigste sport van het oude weekend. En nooit neemde onderwerpen wienen we ook nog bij de Matahari-trofee in Ljouwert. Dan hebben we het over kunstrieden en kworbel LDODK in Dalto. Daarnaast nou eerst het betellen voetbal. Want nog een liedje hier en dan keert Dwight Lodewegers bij Sportclub Cambuur weer waarom in het betellen voetbal. De 44-jarige trainer die oude hier bewust een stap waarom naar de amateurs om het even wat rustig rond te doen. Bij haatklosser VVOG uit Huddewiek, de club die het Lodewegers zijn trainerscarrière ook begon, waar hij mij Iepen Jerms ontvangen. Maar na dit seizoen verliet hij het vertrouwde plak dus alweer. We volgen Lodewegers oude sneun bij een thuiswedstrijd van VVOG. Het lijkt Friesland wel zo koud, hè? Gevoelstemperatuur is min 68. Rom van de wedstrijd in Staphorst rent Dwight Lodewegers met een dik pak papier onder de erem richting wedstrijdbespreking. Hij had nogal wat informatie opgeschreven voor de spelers. Het meeste is net niet meer voor de selectie. Het is bekende kost. De kracht van reclame is herhaling, als je het vaak hoort. En ik vind het eigenlijk ook in de voetballerij zo. Het gaat vaak om het herhalen van dingen. Niet elke training hoeft er weer helemaal anders uit te zien en allerlei nieuwe oefenstof te verzinnen. En ook in je besprekingen zijn er ook vaak dezelfde dingen die terugkomen. Voor een groot pad draait het nevens de trainer maar om één ding: duidelijkheid. Ja, voor mij is dat heel erg belangrijk. Dus begin je een seizoen, dan moet je eigenlijk in die eerste week of 2 weken moet je al heel veel duidelijkheid geschapen hebben. En of dat nou gaat om, ik noem ze dan huishoudregels, hoe ga je met elkaar om? Daar afspraken in maken, daar begint het eigenlijk mee. Want je wilt ook duidelijkheid hebben in het veld. Dus ook buiten het veld en in de omgang met elkaar. De bespreking der wil Lodewegers is net bij haar. Dus zullen we even in de bestuurskamer van VVOG. Daar vinden ze het spietig dat haar een trainer na 1 seizoen alweer voortgaat. Er zijn maar weinigen die, naar mijn idee, moet ik erbij zeggen die ik ken, die zo gedreven zijn. Dat is onvoorstelbaar. Want hij wil eigenlijk alleen maar trainen. Hè? Ook met die sneeuw zegt hij gewoon, jongens, we gaan trainen. En hoe of wat, er wordt van alles gedaan, maar hij gaat trainen. Ja, en die jongens die gaan daar mee, die vinden dat fantastisch. Ja. Hij brengt dat heel goed over. Ja, zeer precies. Een echte aderlating voor uw club dus? Ja, zonder meer. Ja, wat dat betreft is het heel moeilijk om een tweede man zo te vinden die dat allemaal in zich heeft. Hè? Tijdens de warming-up zit Lodewegers dicht bij de spelers. Nevens hem is het wichtig om een goede combinatie te vinden tussen momenten dat je boven de groep staat en momenten dat je er tussenin staat. Vroeger was een trainer veel meer een dictator als het ware, hè, om het even oneerbiedig te zeggen. Maar tijden veranderen. Hè. De jongeren die krijgen steeds meer een stem en hebben een mening en willen die ook uiten. Dus daar moet je in dat verhaal ook mee. En ik vind het wel zo prettig. Ja. Ja, daar staat u wel voor open? Ja, absoluut. Zeker. Ik vraag hun heel veel juist. Ik vraag heel veel wat hun mening is. Wat vinden zij daarvan? En dan hoop je een goede feedback te krijgen, hè, waar we wat mee kunnen. Want als ze het zelf de oplossing hebben en aangeven, dat is het beste wat er is. Bij de ziektocht naar een trainer vond Cambuur het wichtig dat de naaiman goed geerwerkje kunnen mast met de assistenten. Henk de Jong, Jan Bruin en Sander van der Heijden, man die de Cambuurcultuur bewaken matten, wien al Fastline en daar mast de nije trainer bijpassen. Nevens Henry Brink, assistent van Lodewegers bij VVOG, zit het maar de geerwerking wel goed. Je kunt als assistent zoveel van hem opsteken. Het is een heel rustig mens, laat veel toe. Geef ruimte voor een mening. En ik vind het jammer dat hij gaat. En ik denk dat Cambuur gewoon een hele goede trainer heeft aangetrokken. Lodewegers wordt toch een aantal mensen omschreven als restige man. Als we hem tijdens de wedstrijd observeren, bloedt er net een soort van urijn. Hij is druk, beziekt zijn ploeg hield hij bij te sturen en leeft bot mooi. Nou ja, zeker. Ja. Ik ben een liefhebber van voetbal. En weer wat ik zeg, soms loopt het in de wedstrijd, dan kan je heel kalm zitten. En soms dan moet je je team wel eens een beetje ondersteunen. Zo, hè. Dan moet je ze, er ging op vele fronten gingen de dingen verkeerd. En dan probeer je ze over een dood punt heen te helpen. Ja. De spelers van VVOG binnen lyrisch Lodewegers. Ze rennen met hem voort en zijn benamend te spreken over zijn voetbalkennis.
Ja, hij weet ons tactisch gewoon wel goed neer te zetten. Hij weet ons altijd te motiveren en op te laden voor een nieuwe wedstrijd. Dus ja, het is gewoon, ik vind het gewoon een toptrainer. Ik denk dat het de beste trainer is die ik tot zover gehad heb. Dus. Bij de presentatie van Lodewegers in het Cambuurstadion wordt de trainer omschreven als no-nonsense. En daar kan hij hem wel in vinden. Ja, maar het is niet zo dat ik iemand ben die altijd maar recht voor zijn raap is. Ik ga wel van het goede van een mens uit. Ik wil graag ook wel meningen horen. Dat is prima. En als iemand rare dingen gaat zeggen of roepen, ja, dan vind ik daar ook wel wat van. Maar nou, ja, no nonsense, ja. Ja, misschien klopt dat wel, ja. Maar dan op de goede manier, denk ik. De wedstrijd tussen VVOG en Staphorst eindigde trouwens in 2-2. Bij VVOG zijn ze daar tevreden mee, maar aanst bij Cambuur zal een punt in een thuiswedstrijd net genoeg wezen. Sportclub Cambuur zou Joen in actie komen in Fortuna Sittard, maar die wedstrijd is vanwege de snieën afgelast. Vreed spelen Cambuur wol en in een teleurstellende wedstrijd waar er maar 0-0 league spelen in de FC Den Bosch. In een ijskoud Cambuurstadion troffen Cambuur en de Bosselkoor dit seizoen voor de derde keer. 2 keer waard verlen trof Cambuur van Den Bosch. 1 keer voor de competitie en 1 keer voor de beker. Dit schot van Tigedouini geeft oer is hoe een beetje symptomatisch wezen voor de wedstrijd. Deze aanval van Den Bosch smiet helemaal neer op. En op een heel dreigde bespieling viel wie het duidelijk dat beide ploegen er grote problemen mee hebben om de goal te vinden. Dit is de kans van de wedstrijd. In de 24e minuut van de wedstrijd. Martijn van der Laan. Hij zet het zelf al hierop in de combinatie met Erik Bakker. Maar stuit het uiteindelijk op de keeper van Den Bosch, Kevin Bezois. De mooiste kans van de wedstrijd. Opname van Martijn van der Laan. Dit schot van Oebele Schokker dan nog. Ek net onaardig, want ja, combinerend slag het al je net. Zeg ik, de nieuwe trainer Dwight Lodewegers. Is daar vrot Cambuur, Tjen Den Bosch. Tjen die sterke verdediging aan en weten ze de goal maar net te vinden. Dit schot van Tigedouini gaat oer. En dit inzettie van Michiel Hemmen bij de eerste paal treft in doel. Cambuur, Tjen Den Bosch eindigt het in 0-0. ONS Snits spelen Oude Sneun alweer een topper. De koprenner in de Haatklasse C kwam verliezen wieken in de nummer 2 SVZW net verder als 0-0. En Oude Sneun spelen ONS in Zwolle in de nummer 3 en dat is Berkem. Berkem kan bij winst in punten gelijk komen met de Snitsers. De Berkemers binnen dus nog ongeslagen. In zo'n wedstrijd wat 5 keer woen en 2 keer leek spelen. De allereerste wedstrijd dit seizoen in Snits eindigen in 2 gelijk. Siberische omstandigheden, vooral voor de taskogers. Het wie even trobbieten in de kelt. Maar de voetballers die hier daar wat minder last van. Hier een foutje bij Berkem en de kans van Jurjen Bos op een eveningstreffer. Maar zijn bal mist correct het doel. En dan is het Berkem op jacht naar de opening van deze wedstrijd. De bal wil net echt voort en dan een prachtige krul in de kruising van Yassine Assa, maar die wordt keert terug Alegeert de Vries. En beide ploegen die binnen een ziekje naar de grote mogelijkheden. En ONS is daar wat dominanter in. Hier een knappe mogelijkheid voor Danny Kamstra. En ik in tweede instantie net een doelpunt dus. Deze jonge onweest van ONS die dit seizoen aardig terugbrengt in de basis van Jan Flap. Halen de Boer bij de voorzet en dan komt de bal bij Martijn Rozenburg. Met een pegel en de vingertoppen van Matthijs Bouwhuis voorkomen een doelpunt. En zij is het maar 0-0 bij het skoft. Sander van der Heijden blesseert en als assistenttrainer scorst voor in duel. Die zocht zijn ploeg in het begin van de tweede helft gevaarlijk uit de verve komen. Dit via de inzet van Ale de Boer. En die wordt correct voor de doellijnen keert. Terug keeper Matthijs Bouwhuis. Ja, de meeste kansen binnen dan wel voor ONS. Maar de score die valt net. En dus kan Berkem gevaarlijk worden. En dat worden ze. Chris van der Meulen en daar staat William Potkamp helemaal vrij. En in de 53e minuut komt Berkem dan op voorsprong. Minder kansen gaan als ONS, maar wel de voorsprong dus voor de Berkemers op eigen veld. En in die fase is Berkem vanzelfs even wat sterker. Ze krijgen vleugels, een grote mogelijkheid hier voor Frank Holsema. Maar daar leidt Alegeert de Vries kreeg de plak. En Jan Flap, zijn ploeg, die maat op ziek naar de gelijkmaker.
En die gelijkmaker die komt er, want hier staat Martijn Rozenburg met een vlammend schot. En die zorgt voor de gelijkmaker. In de eerste helft nog 2 keer wat ongelukkig met een afstandsschot, maar deze zit er keurig in. En ONS docht weer vol slijm mee in deze topper. En dan viel ONS dat er misschien wel meer in zit. Jurjen Bos, maar zijn kopbal is te kwad. Het zag golven het spul wat op en del. En is het Berkem wat nou weer gevaarlijk uitbrekken kan, wordt heat. Daar is Chris van der Meulen en dan de flater van Allegeert de Vries. En dan is het 2-1. Nog een lietskwartier te gaan en Berkem pakt op een nijde voorsprong. En Allegeert de Vries die koe de bal net klem krijgen. En dat hier grote gevolgen. Sneu voor Allegeert en Berkem dus op rozen in de thuiswedstrijd. Dan de 83e minuut. Mark de Vries in het veld voor Jacob Noordmans. En dan mat alles naar voren, want ONS wil hier net verliezen. Jurjen Bos op het schouder en daar dan toch de treffer. En het is Harvey de Boer die de stand weer in liek wegbrengt. Een van die jonge jongens in de selectie van ONS die dit hier terugbrengen. Heel attent, het schouder van Jurjen Bos. En precies bij het stuitje docht hij dat heel mooi. Harvey de Boer voor 2-2. En ze eindigt deze wedstrijd weer onbeslist. En blijft ONS koprenner. Ik vind het echt een compliment waard voor al die jongens die nou invallen. Of die op de bank zitten en die vaak mij twaalf bij matten. En die vallen hier gewoon in en die doen gewoon goed. En dat vind ik hartstikke leuk op de show. Want dat bepaalt uiteindelijk, wat ik zei, hoe viers komt. En wat dat betreft zitten we er goed op. De stand in de Haarklasse C, na 16 wedstrijden. ONS dus nog altijd met 30 punten boppen on. SVZW woon met 3-0 van Sparta Nijkerk. En had nog maar 1 punt minder als de Snitsers. De wedstrijd van de Noemenjochen, Harkemasse Boys, tjen ACV, waard het oude weekend al lost. ONS speelt tak om sneun in Nijkerk, tjen NSC. En de Harekieten ontvangen dan DVS 33 uit Ermelo. In de Korbo League staat LDODK als debutant op het 8e plak. De noemen het Sien degradeert, de noemen Jochen speelt promotie-degradatiewedstrijden. Sneun nam LDODK in Driebergen het op tegen Dalto. En die ploeg stiert zonde, maar 1 punt meer als de Gedieksters. Op 1 december wist LDODK in eigen huis in een spannend duel met 23-21 te winnen van Dalto. Maar na 12 wedstrijden stiert Dalto boppen LDODK op een ranglist. Winst in Driebergen zou de Gedieksters dan weer voorbij het Dalto helpen kennen. Maar het is Dalto wat het beste de startlokken komt. Jelle Steenbeek tekent voor een 3-2 voorsprong. Maar in de ren van de eerste helte komt LDODK knap weer om. Erwin Zwart tekent voor de eerste voorsprong Alve Tolve. En bij het skoft stiert het tredje gelijk en kan het alle kanten uit. Maar in de tweede helte is er wat bij LDODK hackert. De bal wollen er net meer in, lijkt als nou bij André Zwart. En aan de andere kant wordt er dankbaar van profiteren. Het is Jelle Steenbeek die het bijzonder op dreef is en hier al zijn 8e treffer produceert. 18-15 is dan de voorsprong en dat liep het nog in te helpen voor de ploeg van Jan-Sjoerd Pool. Maar het got groeit en groeit. En bij LDODK, ja, daar zit het gewoon echt net mee. Zelfs de lietse kansjes achter de koer, normaal haast een 100% scoren, geen nou echt mis. En dat betekent dat Dalto hier een hele wichtige slag slaat in de strijd tegen degradatie. Want ze winnen met 29-21. Dalto kan weer wat ademen en LDODK kan aan de bak. Dit was gewoon een hele belangrijke pot. Ik bedoel, ja, als we hadden gewonnen dan hadden we boven Dalto gestaan. En nu staan ze 3 punten los van ons. En het is beneden heel erg spannend. Ik bedoel, we willen gewoon voor plek nummer 8 gaan. Ja, en dat zal de komende 2 weken zal dat heel belangrijk worden. En deze was ook belangrijk, maar goed, we gaan verder. LDODK zit nog altijd op het 8e plak. De komende 2 weken die ben bepalend voor de eindstand. Sneun speelt het LDODK thuis tegen Hekkensluiter Detos Snel. En een week later volgt het cruciale treffen Ekwer thuis tegen het Grenzer Nick. En dat is dan een strijd om plak 8. Reedriedster Antoinette de Jong is tweede geworden op het WK Junioren in het Italiaanse Colalbo. De Rottemse, die dit jaar ik al 5e waard op het EK voor senioren, pakte correct net de titel. Die gong naar de Japanse Takagi. Toch shot ze tevreden weer om op het toernooi.
Nou, je moet natuurlijk wel genieten en dat is het belangrijkste wat je moet doen. Maar er komt wel heel veel spanning bij en dan is het soms wat minder leuk. Maar ja, na de race dan ben je wel heel tevreden en blij en dan kan je wel maar een goed gevoel terugzien op dit WK. Ja. Reine Anema van de Gediek wat zonde bij de vrouwen. Bij de Malje eindigen Gerben Jorritsma als 5e. Jorritsma komt uit Diever, maar riet van het gewest Friesland. Hij eindigt krekt boeten het podium, maar is toch tevreden. Eigenlijk nog wel zeer goed, ja. Ondanks dat ik het podium miste, wel allemaal goede races gereden en toch wel heel blij. Paul Ime Brunsma van Twellingeer eindigen bij de Malje uiteindelijk als 10e. Een liedse 1000 supporters van Sportclub Heerenveen haar Aroene Sneuntioen, Mayroen, in een stille tocht naar het Abel Enstra stadion. De groep woe maar de tocht witte litten dat ze kleer binnen bij al het gedoch om de club heen. De supporters samelen haar een uren voor aanvang van de wedstrijd op het gemeenteplein op het Heerenveen. En op dit spandoek wie te lezen: zolang de oorlog in de media blijft leven, is de club ten dode opgeschreven. Daarna roen ze mij fakkels en een krons naar het stadion. Nadat de krons bij het beeld van Abel Enstra dello en wie, ging de groep het stadion in voor de wedstrijd tegen FC Twente. Pieter Wening is in de koninginnenrit van de ronde van Langkawi tweede worden. In Maleisië luidde de eindstreek van de 5e etappe op zo'n 100 meter hichte. De Colombiaan Julian Arredondo, wie in de laatste 2 kilometer krekt te sterk. Wening hier 26 seconden lange werk. In het algemeen klassement klimt de Fries echt naar de tweede plak op 1 minuut 22 van Arredondo. De ronde van Langkawi dwardt nog onder mei sneeuwen 2 maart. En darter Rick Hofstra van Snits had mij het Nederlands team de Six Nations Cup woen. Het is de eerste keer dat Nederland dit Londen-toernooi op zijn namen skroot. In de finale verslaat Nederland de grote favoriet Engeland. Hofstra wint zowel in de hele finale als in de finale alle legs die hij speelt. En Nederland wint de finale van Engeland uiteindelijk met 3-9. Dit weekend wie de Matahari Trofee in Ljouwert. Dan heb ik het over kunstrieden. De Matahari Trofee is een voorwedstrijd voor het Nederlands kampioenschap showrieden. En showrieden, dat is dan weer een nieuwe discipline binnen het kunstrieden. De deelnemers maken dan gebruik van allerhande attributen en ben ik nog verkleed. Dit showrieden is bedoeld om kunstrieden onttrekkelijker te maken voor de jeugd. Het kunstrieden wordt domineren door vrouwen, famkes, hierlak en mascara. En dat is bij de Matahari Trofee net oors. Maar toch, als je heel goed ziekje, dan vind je een jonkje. De 6-jarige Mika. Correct als zijn oudere zus is Mika slucht van kunstrieden. Ik ging met mijn moeder mee naar Keila ophalen, Tialf. Dus ik zag, wow, wat is dit mooi. Dus ik wou ook op kunstschaatsen. Ja. En wat vind je dan zo leuk aan kunstschaatsen? Nou, dan doe je heel veel kuntjes en dan kan je goed dansen. Mika had het dus net van een vreemde. Zijn zus doet een kunstrieden en de mem van Mika is zijn trainster. We hebben geen tijd om te overleggen. We doen zo dat het straks ook moet. Nog verder, Mika die springt in die dansstal in de kamer vanaf dat hij kan lopen. En ja, wat dan opvalt is dat hij er gewoon heel veel plezier in heeft. Als de muziek aanstaat, reageert hij direct. En dat vindt hij leuk. Alleen nog Hoyt is net besmet met het kunstriedvirus. Wat ga jij met kunstrieden? Helemaal niks. Dus we gaan boren? Ja, we gaan boren. Nee, ik ben van het voetballen. Ja, en ik ben snijs al het voetballen. Ja, ik doe van de morgen weer de oudlaatste, dus ja, dan ken ik je mij. Ja, dat is voor het eerst. Nee, dat is de tweede keer. De tweede wedstrijd die oudlaatste is. Dat is de tweede keer mij. Heb je vroeger een kunstrieden hier met? Ik? Nee. Binnen het kunstrieden zijn er 2 stromingen. Je hebt het klassieke kunstrieden en daar is Saizelien het zogenaamde showrieden bijkwam. Dit om de jeugd meer te bereiken. Tweevoudig Nederlands kampioen showrieden is Dette Rikst, de Fries, uit Wienjes. Je hoort het erom, dat is echt een verhaal deel 6. Maar bijpassende muziek en bijpassende kleding en dat is ja, die verhaaltje vertelst. Wat maakt het die puur aan dat je zegt, daar moet je vooral even op letten, want dat is wel heel speciaal. Nou, ik ga dadelijk uit de kleren. Ik ben om. De schaatsvaardigheid is niet zo erg belangrijk bij dit onderdeel van het showrijden. Telt wel mee.
Maar we kijken gewoon naar de impressie en naar de choreografie. En deze kuur, is dat nu nog voor de Nederlandse titel, Tingst? Ik hoop het wel. Dat hoop ik echt. Dette Rikst, hier in haar groepsoefening, wint in Ljouwert. En daarmee had ze haar kwalificeren voor het Nederlands kampioenschap. Wij gaan weer waarom naar Mika, want hij maakt haast het iers op van zijn oefening met de squash-teamvegers. En hoe vinden jullie dat er een jongetje in jullie groep zit? Want jij, zoveel jongetjes doen niet mee, hè? Nee, maar hij is heel aardig, dus ik vind het wel heel leuk. Ja, we zijn samen een goed team. En hij is ook heel grappig en het is ook heel gezellig met zijn... Ja, we zijn altijd lol. De schoorsteenvegers. Deze groep bestaat uit de dames Chantal Doddema, Amber Davies en Naomi Fijn en de jonge heer Mika de Haan. Don't blame it on the sunshine. Don't blame it on the moonlight. Don't blame it on the good times. Blame it on the boogie. Don't blame it on the sunshine. Don't blame it on the moonlight. Don't on the good times. Blame it on the boogie. Nou is hij het jinnige jonkje, eigenlijk hè, met een mooi dier. Krijgen ze daar nou ook bonuspunten voor? Nee. Wij gaan beginnen met de prijsuitreiking. Mika en de squash-teamvegers winnen het zilver. En ik al winnen er maar 2 groepjes in deze categorie. Mika is de hartstikke grutskop. En zo is dat. Ontsaf via de sport op deze manje 24 februari. Door daar is weer naar het Frieskenijs in Joert. Voor nu nog een hele gezellige jonge dag.